Wim Molenaar is een van de vaste klanten die mee willen. Een andere supermarkt is geen optie, want die ligt te ver weg. De gratis supermarkt pendeldienst vindt hij prima. Anders ben ik gebonden hier door andere mensen boodschappen te laten doen. En dat is niet prettig. Je bent wel afhankelijk en dan word je nog een keer extra afhankelijker omdat je geen boodschappen kan doen. Wim is bewoner van het appartementencomplex boven de supermarkt. Zijn woning is gelukkig intact. Maar het was zijn auto die op oudjaarsavond in vlammen opging. Ik kreeg de bericht dat mijn auto, die daarnet voorstond op de invalide parkeerplaats, het loodje gelegd had. Naast de 8 appartementen die onbewoonbaar zijn door de brand, is ook de supermarkt voorlopig onbruikbaar. Maar de super wil wel overleven. We willen zeker geen vaste klanten kwijtraken. Er zijn in het land een heel veel mensen die geen vervoer hebben. En vandaar dat wij gaan kijken van god, kunnen wij wat iets voor hun doen? En dat hebben we geregeld. En dan op weg naar de super in Wijchen. Dat kost wel een half uurtje reizen. Ik ben er heel blij mee, ja, uitstekend. Ik had zo'n gratis pendeldienst, is gewoon een uitkomst. En ik had net met een andere buurvrouw over die ook meegegaan is. Ja, dat is toch wel ideaal, maar veel mensen weten het nog niet. Dus het zal in de loop der tijd wel meer worden, denk ik.